Yes, daar is hij dan. Eindelijk is hij binnen. Deze MTS van 2019. En ik kan niet wachten om hem samen met jou te bekijken. Ik ben Maarten van Solid Suction. Ik ben gek op grote sterke stofzuigers die ik verkoop en verhuur, zodat jij nog meer werk kunt verzetten. Laten we eens even een rondje eromheen maken. Te beginnen wellicht hier zo, aan de zijkant. Fan-uren 2900. Aandrijfriemen van de ventilatoren gewisseld bij 2641 uur. Een jaar geleden. Wat ik altijd wel kicken vind aan die machines, dat zijn die dichte zijpanelen links en rechts. Dat maakt zo'n wagen wel strak. 12 kubus bak in RVS. Ja, ik ben eigenlijk ook wel benieuwd om eventjes in de pompkast te kijken. 2 turbines, totaal van 42.000 kub luchtverplaatsing per uur. Je hebt het daarbij over meer dan 300 pk aan zuigvermogen. Ja, dat is werkelijk een tornado wat daar gebeurt. Hulpcompressor, je luchtgereedschappen, die zit daarboven. Even kijken of je naar boven kan klauteren. Kijk, dat pijlglas, dat zit daar aan de zijkant. Ja, zo te zien kan daar wel wat olie bij. Dus dat gaan we later eventjes bijvullen. Dan de achterkant van de wagen. Grondzuigarm. Dus de mega-arm. Lekker ver bereikt. 2 haspels voor lucht. Overige aansluitingen hier ook. Ja, links lucht, rechts lucht met olienevel. Wateraansluitingen. Dat ziet er wel goed uit verder. Water eruit laten. Er zit geen water in. En wat opvalt is, hij heeft ook eik. Ja, mensen, dit is ook nog eentje hier. Wat zijn die aansluitingen daar? Extra hydraulische aansluitingen. Om extern iets aan te drijven. Bijvoorbeeld een vuilwaterpomp of een ander soort pomp. Kijk aan de binnenkant. Nou, dat ziet er goed uit. Hulpgereedschappen liggen erin. Kijk wat daarin ligt. Nou, gevuld ook nog. Dat is mooi. Extra opslag van zuigbuizen. Vetpotje voor de turbinelagers, die zit vol. Ga ik ook eens even kijken hier bij dat oliepeilglas. Het is van de zware omziet tussenbak. Links de hydrostaat en rechts het peilniveau van de tussenbak zelf. Nou, we hebben hem dus even goed kunnen bekijken. De MTS Dino, 12 kubus bak op de MN vrachtwagen. 2 turbines, 42.000 kub per uur. Matthij luchtcompressor gezien met hulpgereedschappen. 2 haspels. We hebben de grondzuigarm aan de achterkant gezien. Ja, verder weten we dat de auto voorzien is van een hydrostaat. Dus je kunt op afstand, op de afstandsbediening kan je rijden met deze auto. Qua onderhoud is in zoverre de tussenbak in orde, de hydrostaat is in orde. Ja, dan ben ik eigenlijk wel heel nieuwsgierig hoe of dat deze auto het verder doet. Dus laten we hem eens even opstarten. Schakelaartje. Wat een geweld aan het uiteinde van die slang. Eens even een kijkje nemen in de bak. Bij deksel. We hebben het hier over een enorme stofzuiger. Een stofzuiger voor droge materialen. Dat betekent dat er door de machine heen droge materialen gaan. En dat zal zorgen op termijn voor slijtage aan allerlei materiaaldoorgangen. Ik sta nu in de bak. Hier krijg je goed zicht op de materiaaldoorgang. En de stromingsrichting van het materiaal. Laten we eens beginnen daar bij die materiaalinlaat. Die buis. Deze buis. Daar slingert het materiaal dus door naar binnen. Want er zit een slang uiteindelijk op aangesloten. Nou ja, en dat is allemaal nog niet zo heel oud, denk ik.
Ziet er goed uit. Dan krijg je hier een eerste slijtplaat. En gelijk ook een luik is dat, hè. Dat kan je zien. Dat als je hier een blokkade hebt, dan kan je via dat luik eventjes daar naar binnen kijken. Je hoeft niet heel het deksel open te doen. Slijtplaat hier. Om ervoor te zorgen dat dat deksel aan de zijkant heel blijft. Echt een dikke plaat. Dan krijgen we die afremkettingen. Die ervoor moeten zorgen dat het materiaal nog weer extra afgeremd wordt. En tot slot hier nog een zware slijtplaat. Om ook hier weer het gedeelte deksel te beschermen. Nou ja, en alle ribben zijn nog heel goed te zien. De achterkant ook. Nou, de deksel zit natuurlijk normaal dicht. Dus dat zit een stuk lager. Dus uiteindelijk kom je dan daar terecht. Bij die slijtplaat. Nou, die is ook nog geel. Nou, ik heb gezien hoe het materiaal binnenkomt. Eigenlijk via dat kanaal. En dan vindt de afscheiding plaats van droog materiaal en lucht. De lucht wordt dan weer doorgezogen uiteindelijk. Daar zit ook nog weer een extra set kettingen om afscheiding te doen realiseren. Dan gaat de lucht dus daar uiteindelijk via een soort labyrint gedeelte hierheen. En dat wordt dan zo aan de onderkant door het filterpakket de lucht omhoog gezogen. Door het hoofdfilter. Nou, je ziet ook in dit geval dat de hoofdfilters die zijn nieuw. Ja. En dan het raster daar voor de persluchtreiniging voor de filters. En dan gaat de lucht in dat kanaal, het grote RDS kanaal. Uiteindelijk daar naar die verbinding die aangesloten is op de turbines die uiteindelijk de lucht daar wegzuigen. Nou, dan gaan we eens even die grondzuigarm wat beter bekijken. Het is toch wel lekker om met een arm te werken die gewoon strak en goed te besturen is en niet al te veel speling heeft op de verbindingen. Zodat je lekker secuur kunt werken tussen de kabels en leidingen. Wat zouden nou de punten kunnen zijn waarop zo'n arm zwaar belast wordt? Zit hier ook weer. Nou, dat gaat natuurlijk uiteindelijk over de krachten. Daar waar de krachten ontstaan en doorvloeien naar het volgende component. Lekker degelijk. Nou ja, dat is natuurlijk eenmaal zo als de machine wat vaker gebruikt is. Hier hebben ze een keertje laswerk gedaan, gescheurd waarschijnlijk. En zo is het dat ik aan deze arm de komende periode wat opknapwerk inplan. Kijk, daar is nog een bout weg. Die ontbreekt, daar zit hij er wel in. Zo, dat was gaaf vandaag. Heel de dag lekker aan het spelen geweest met deze MTS grondzuigmachine. Alles werkt, alles schakelt in en uit zoals het hoort. Ik heb gezien dat het onderhoud van deze auto altijd goed bijgehouden geweest is. Intervallen zijn telkens gedaan. Ik heb nog wat werk aan de arm. We doen hem een onderhoudsbeurt. En dan is het grondzuigen met dat ding. Zand, grond, kabels en leidingen vrijmaken. Projecten draaien. Vind je het leuk om de komende periode te zien hoe ik deze machine verder beoordeel en klaarmaak? Houd dan de socials in de gaten voor meer video's. Of als je meer van deze machine te weten zou willen komen, stuur me dan even een persoonlijk berichtje.